Paak en Beppe vervelen haar nooit in de vakantie, want ze kunnen deze vakantie maar Paak en Beppe ze is mooi naar het museum Jouren komen. Oh ja, ambachtelijke ding te zien. Het is een leuk museum. Ik vind het, ik vind het best wel grappig. En ook best leuk. Ja, het regent veel buiten.